is, alle beschouwen lonken is. Dat was de lovend in wiel, dat luidt ging altijd heel gesmield. Leven erop met onze plus daar bovenop, viva ons wiel. In de komende aflevering, opvolger van Jean Voorse en regent Meeuwis, de legendarische Jan Koenen. Gedurende 22 jaar wordt hij de tweede vorst van de Rogstekers. Verder zei je en huurde Eddy Snap aan over onder meer de bonte oventje en verder nog de geweldige beleving en betrokkenheid van een lid van de bekende Zaterharmonie, te Beuken. Hey. Hallo Alf. Hoi, Hoi. Hoi. Leuk. Hey, ja, we staan voor de deur. Nooduitgang vrijlaten alstublieft. Maar Ja. dat is toch niet voor de mensen als ze het theater verloten hebben? Nee, en ik kan me ook niet herinneren dat dat beurtje doorging in de tijd van de Apollo. Maar hierachter is natuurlijk wat te doen, maar we kennen er niet in. Nee. Leg eens uit, wat hoor hij vroeger hierachter? Nou, de poorten gingen open. Dan had ze die een steegje. Dan had ze een leeuw. Daar kon je op gaan zitten als ze er zin in had. En daarneven daar stond de kassa. Vanuit de kassa ging ze nog een stukje door een stukje tuin, zeg maar. Dat wordt later door de artiesten ook veel wat anders gebruikt. En dan vanuit de tuin komen ze de Apollozaal binnen. En daar stond, ja, dat wordt het theater. Daar stonden de theaterstoelen klaar. En ja, dat wordt... Wat voor steul worden dat? Dat waren houten steul, zonder kussen. En iedereen die klaagde, elk jaar weer opnieuw over de steul. Maar ze bleven even goed komen. Want de bontenoventje duurde lang Ja, en dat was keigezellig. ja, dat was absoluut een schitterende tijd. En zeker als je kijkt, tegenwoordig onder andere in het Munttheater, als je kijkt de technieken en alleen al de kleedkamers. Ja, dat wordt toen echt, dat wordt behelpen. Dit wordt amateurtoneel van hoog niveau. Ja. Ja, en dan had je achter het toneel, dan had je dus 6 vierkante meter voor te kleien en licht te wassen, misschien met koud water. Maar in ieder geval, had je 2 mogelijkheden om het toneel op te gaan en af te gaan. Dat was hoor je niet allemaal dezelfde kant. Nee, de kost daarop en aan de andere kant kost ze weer af. Oh, dus ga je ook al ruimte daar. Ja. Wat ook nog is, de song, even kijken, neven de buur, er stond ook een brandwacht. Oh ja. Met een eimer water. En daar kon je dan, als je achter aan het roken wordt, kon je door de peukjes in gooien. En als de band kwam, dan was ze met goezen. Dan kon ze dan met goezen. Ja, precies. Ja. Zeg, ik heb altijd muziek gemaakt op Durklaar, op de Nurgel. Ja. Nadat het orkestje van Zoest, die eerste bonteoventje. Ja. En toen heb zich dat, ik geloof, voor 19 jaar gedaan. Hè? Ik heb dat 19 jaar gedaan. Ja. En toen hebben ze dus al die artiesten begeleid. En ook die met die carnavalsliedjes en zo. Ja. En dat gebeurde allemaal door. En die artiesten nog dat toch over hebben, het gaat wel geluk gaat maken, hè? Want je hebt ja toevallig dat ook nog eens kunnen arresteren. Hè? Tijdens de bonteovende heb ik kennis gemaakt met Marie-Thérèse. Aha. Ze is later mijn echtgenote geworden. Oké. En we hebben samen ontzettend leuke tijden gehad. Wie denkt dat we het net hebben gehad over de Apollo, maar ook over de andere bonteovenden in het Munttheater. Ja. Dat was echt, een beleving, echt ook voor de artiesten natuurlijk. Ja, zonder meer. Ja. Ik herinner me iets van de dames Slumpen, wordt het niet? De Geschwister Slumpen, dat waren Marie-Thérèse en Dorothee Slabbers en Marie-José Damhuis. Ja.
En die hadden een geweldig nummer, hè? Ja. Dat ze ook wel eens de 11 Ja. deden en zo. Ja. En ik denk nog altijd aan bijvoorbeeld Wiel en Jo. Wiel en Jo, de Wat heilige. wij die- Oh ja, wie ging dat ook? De weer? heilige. Tiana, ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, ja, en dan... Enfin. Ja, dat- En ja. die worden door Frans, moet je niet vergeten, de Nee, heeft nee. toch ook Ja. debuut gemaakt en zo. En Franske Wiel van Geldorp. heel veel geld Ja, natuurlijk ja, ook. ja. En de regisseurs, wie worden dat dan? Ja, eigenlijk de twee mannen die zeg maar achter de schermen de regie hadden. Dat waren Solly Bergmans en Huub van der Bos. Jan Koenen. Na Jean Voorse hebben geen vorst, maar een regent. Kandidaat-notaris Tjeu Miewes deed dat 4 jaar en gaf toen de leiding over aan onze tweede vorst en dat was Jan Koenen. Neven zijn druk, gaas, water en loodgietersbedrijf deed hij dat als vorst 22 jaar. Jan was als gepassioneerd voorganger van de Wierter Vastenavond de grote inspirerende gangmaker voor de lol en de flauwekul en de grootste, langste en zeker schoonste optocht hij in Wiert. Betekenisvol was iedere keer aan het eind van zijn toespraken zijn welgemeend danke, danke, danke. Onder andere het Hermenieke-spektakel van dinsdagmiddag was zijn idee. Bij zijn 2 keer 11 jaar jubileum als vorst, wat ook zijn afscheid was, gaf iedere vorst Jan het stekje over aan regent Jo Bergmans van het Piepenfabriek. Na een indrukwekkende dialectjubileummes werd Jan Koenen door de toenmalige burgemeester Matti benoemd tot ereburger van Wiert. Jan Koenen is overleden op 6 oktober 1993 en hij was toen 71. We stonden hier in de buurt van het theater, hè, de huiskamer, het theatercafé. Vroeger de bewaarschool was dat. Hè? Ja. En we stonden hier en dat door de kiosk, maar er is nog niks aan de hand met de kiosk. Maar normaal gesproken, Vivian, sto je misschien nog ook wel eens af en toe op zo'n kiosk. Hè? Jazeker. Ja, wat doe je daar dan? Muziek maken. Oh ja? Ja. We maken muziek met de vastelavond. Dat is het hoogtepunt van het jaar. We maken het hele jaar door muziek. Maar de vastelavond, dat zijn toch wel de dag hoe dat in hem gaat als muziek. Ja, en is dit dan een jokskapel Ja, muziek? een jokskapel. Dus het moet een beetje vals zijn, het moet allemaal... Alles is goed. We willen wel ons best doen om netjes te spelen. Ja, We maken muziek bij om te beuken, met de mensen en ik. ja, Vroeger was het ook om te beuken. ja. Maar tegenwoordig proberen we toch, we repeteren het elke jaar door. Om een beetje netjes voor de dag te Nou, komen. je probeert het wel zo te doen dat de mensen begrijpen welk liedje dat je speelt. Ja, juist. En dat het niet pijn aan horen. Oké. Ja, ja. Zeg, en wat voor bezetting heb je? Wij zijn een harmoniebezetting, maar wel allemaal amateurs. Oh, dus klarinetjes. Klarinet erbij, ja. Ja, en wat nog meer? Trompetten, saxofoons, Ja. schuiven, bariton, slagwerk, Ja, alles een beetje. sousaphone. Ja. Hoeveel? Ja. Hoeveel mensen hebben jullie? Een maand of 16, 17, als we Die- compleet Die zijn. komen allemaal van de stad, hè? Of, of is het- De stad, de boeteneeën, ja, van Ja, alles wat. ja, van alles wat. Repetities? Ja. Alle weken ja, ja, ja. ja, ja. Zeg, die geest er helemaal in op, hè? hersteken. dat Muziek goed. is als lust en als leven. Ja, Ja. Ja. Het brengt plezier. Ja. Ehm, Je geeft wel aan de mensen, we krijgen ook wat terug. ja, je komt binnen met een live muziek en het is gelijk feest. Hè. Het is holle kloot als dat je ergens binnenkomt. Dat was vroeger bij de Bals, hè? Veel. Ja, dat klopt. Ja, Ja, heb je heel nog veel net bals. gemaakt, ja. Ja, heel veel bals. Heel Ja. veel Bals. Ja, Met ja. de prins, met In de aanloop, ja, Ja, klopt. Met de prins mee naar de bal. ja.
Jan Koenen, die was in die tijd was de vorst. Hè? Ja, ja. Die hebben ze heel goed gekend Oh. natuurlijk. Wat was dat voor de mens? Een geweldige mens. Daar heb ik nog nooit iets in aflezen van een papiertje. Als hij de mond opendeed, dat was een en al spontaniteit. En die koos ook iedere rocksteker tot zielens toe beroeren. Ja, ja. Dat was, ja. Maar iedereen loesterde dan ook. Ja. En iedereen loesterde. En dat kostte met zijn ogen Dat afdwingen. kost, ja, ja. Maar geen deed En- dus, ja. En ik weet nog, als we dan repetities hadden hier in de Apollo, dan kwam Jan Koenen, die kwam dan kijken. En loesteren vooral. En luisteren vooral naar de teksten. En hij woedde dus absoluut niet, dat hebben we ook trouwens nooit nodig gehad, moet ik erbij zeggen. Dat er schunnige teksten of iets gebracht Dat het niet doogde. Nee, maar een keer toch in de maling te nummen, zal ik maar zeggen. Ja, ja. Omdat hij dat deed. Omdat hij dat deed. Die controle. Ja. Hij heeft gezegd, Jan Koenen, hij komt vanavond, dan gaan we eens hier wat anders en wat zeggen wat hij absoluut niet door de beugel vindt. En wie reageerde er dan? Ik zie hem nog staan en dan. En later zag hij tegen hem, dat hebben we expres gedaan. En Ja, ja. toen kostte er ook wel hartelijk op nog. Ja, ja. Ja. Het was een eenvoudige mens. Het was een mens van het volk eigenlijk. Ja. Ja, ja, ja. Als ze niet door hem geraakt wordt om de rocksteker te veulen, ja, dan klopt er iets niet met zich. Ja. Want hij is iedereen, zeg maar, wij zijn als rocksteker geboren. Nou, ik denk dat de hele zaal brulde dat gewoon met. Ja. Hier ook bij de Weerter mensen. Als je dat niet hoort, dan begon je vast en over het nog leuk te vinden. Ja, ja, Wie ze absoluut. wel Ja, spreken, hè? absoluut. Ja. Maar dit was toch ook van Alaaf, Eh, en dank, hij wat had- zag hij allemaal? Hij had sowieso al 3 stopwoorden. En dat was danken, danken, danken. En dan wordt het leven de rog, viva Oeswiert. Dan ging de arm En dan ging de arm omhoog. En alaaf, alaaf, alaaf. Er zijn in de jaren 80 veel mensen muziek gaan maken. Aanvankelijk met de potten en de pannen tijdens het Toet- en Blaasfeest. Maar er zijn ook muzikanten ontstaan die zich als amateur zijn gewoon bekomen in het maken van de muziek. Ja. Die hebben zich bijeengepakt in de kapellen. Dan zijn die door dan de muziekschool gegaan. Sommigen wel, maar Oh. ook heel veel niet. Dat Ja. was niet de bedoeling, geloof ik. Het hoefde niet. Nee, maar We zo- hebben geen functie-eisen. Nee. Iedereen die het leuk vindt en die bereid is om te repeteren, die kan meedoen. Ja, maar Frits van Doren hield een heel veel, was heel belangrijk voor de Klopt. Weertervastenavond. Ben Hier er ook op. mensen hier geprobeerd wat muziek te laten spelen, Dat te klopt. leren. Hè? Ja. Maar toch is er een hiaat gekomen met die harmoniekes. Wat was dat precies? Want dan had je geleefd door de stad, geleefd rond het stadhuis, het Toet- en Blaasfeest. Toet- hoe en dat, hè? Blaasfeest. Ja. En toch is er een teruggang gekomen. Wie kwam dat? Ja. Wie het kwam, weet ik niet Had het te zozeer. maken met een wedstrijd of zo? Later ergens jaar of 10, 20 terug, Ja. kwam er steeds meer dat competitie-element aan. Ja. Het ging om de muziek en het ging niet meer om de lol en de flauwekul. Daar hoe het vroeger uit is ontstaan en groot is geworden. En dan had je nog een fenomeen hier ook hierachter, hè, dat theater, maar vooral ook hier vuur in het café. Pierre, hè? Ja,
Pierre Dentener. Ja. de Dent. Ja. Ik weet goed, want ik had regelmatig ook contact met Pierre hè, als muzici onder elkaar. Ja. En hij vertelde me dat het bekende Gooienavond Nabucco. van Nabucco, Ja. dat hij op die van 10 minuten hij had dat op een beerveldje geschreven. En bij dat niet kent als rocksteker, ja, dat is geen echte rocksteker. Nee. Gooienavond, een hele Gooienavond. Maar, En in het beginwoord van, nu zeggen ze van op de rog. we gaan er een aan drinken op de We rog. einde drinken op de rog. Ja. Maar de Dent hij het bedoelt, we gaan de einde drinken bij de tos. De tos, dat wordt dan Geneven. De Hoeben, hè? Ja, bij Hoeben, de gebroeders Hoeben. Ja. Ja. Wie heb jij dat nou beleefd als artiest? Zo die bonte oventje heen en nog de hand in de munt, want de munt, ja, dan is het amateurtoneel natuurlijk cadeautje op en dan wordt dat binnen, nou ja, niet professioneel, maar toch, dat dikt tegenaan. Hè. Als ik alleen al kijk de techniek in de munt en ik kijk de techniek hier, wat ook zijn charmes had. Natuurlijk. Maar dan zat er een aan een knopje te draaien en dan ging er een lampje aan of een lampje uit, eventueel ook nog met een kleurtje erbij. Maar dat wordt hier de Apollo. En als ze zachte gardinen toont dan? Ja, daar heb ik ook nog wel iets voor. De toneelmeester, dat wordt Tinus. En Tinus werkde op het politiebureau. En Tinus wordt in de Apollo verantwoordelijk voor het doek open en dicht te laten doen. Ja. En dat ging dan door middel van een touw. Dat is een heel belangrijke rol. Hè? Heel belangrijk. En op een gegeven moment worden in een sketch. En Tinus is toch weer klaar aan het touw. En midden in de sketch greep hij eens Tinus draaien. En dan ging dat doek dicht. En daar komt meneer Solly Bergmans aan. Nou. Doet je ding op. Dus dat wordt echt. En dat ging in de 10 ogen. Ja. En later naar de munt toe, ja, toen wordt het toch iets meer professioneel, zeg maar. Dat wordt natuurlijk voor ons artiesten, want ja, wordt het toch een hele overgang. Ja. Maar ik moet zeggen dat ook de medewerkers van het Munttheater, die hebben er echt ook voor gezorgd dat we ze ook door jarenlang toes hebben gevuld. Ja. Zeggen, die rockstekers, die hebben er een gooi aan de bontenavond, ja. Want dat levert dan nog wat op, maar ja, dat moet ook. Dat moet ook, maar ik kan me ook herinneren, vanuit de Apollo-tijd, ook de horeca elders, want het kost niet zo zijn dat het alleen maar hier afspeelde, of bij de TOS. Nee, er wordt na afloop van de bontenavond wordt gezegd, dames en heren, als je nog zin hebt, vanavond gewoon van naar de Hermenie, of we gewoon naar de rocksteker. Dus daar wordt ook aan gedacht aan de horeca. En daar was weer een kleine bontenavond. En daar wordt weer een tweede bontenavond opgevoerd. Dat ik weet goed, moest ik elke dag naar Amsterdam. Dan word ik om 4 uur thuis. En dan smorgens om 6 uur zat ik alweer in de trein naar Amsterdam. Zo, ja. Maar dat deed ze gewoon met heel veel plezier en leefde. Wat duurde ik dat nou dat je hier nog voor die deur staat? Memory. Ja? De herinneringen, ja, echt. Ja. Hier is de begos. Hier is ook de liefde begos. Met Marie-Thérèse. Dus ja, er zit wel een stukje herinnering aan. Okay. Ja. Bedankt. Graag gedaan. Dat nummers alleen maar de Wierter vastelavondsliedjes? Ja, zeker in het vastelavondseizoen. Ja, ook Limburgs, ook niet-Wierter? Ja. Ook aan? Ja. Bijvoorbeeld? Als de sterren. Ja, dat zijn ook fijn liedjes om te spelen. Met de vastelavond hebben we een speciaal boekje waar dan vastelavondnummers in staan.
En nog andere nummers die het goed doen als feest. Wat zijn dat voor mensen, die muzikanten? Want die zijn aan het werk, zeggen ze Ja. soms. Hè? Ja, En die kunnen af en toe nog wel een pot bier drinken. Maar lekker potje bier. toch hebben ze ook een hele andere manier vastenavond dan de andere mensen. Hè? dat denk ik. Nee, dat weet ik wel zeker, denk ik. We beginnen met die dag, dat ik al rond een uur of 10 'smeriges eerder ooit moeten bijeenkomen om te schminken. Dan verzamelen we ergens op het tijd en afhankelijk van het programma wat hij die dag heeft, trekt je uit. Zeker. En dat begint direct dat ik al voor de middag. Ja, en Ja. en- De en- grote optocht, de rockstekersoptocht. Ga je ook met? Ja, zijn we al 1 uur paraat Oké. op een wagen. Ja, in plaats van de Hermanie die vreugde met, ging die nooit nog met een Die gaat mij in de optocht. Maar nee, die kleine Hermaniekes, die zijn er toch ook links en rechts. De kleine hermaniekes die stonden met de grote optocht, stonden die neven de optocht op een ker, Oké. op een wagen. En wij vullen een beetje de gaten op die er zooien kunnen Ja. ontstaan. En dan spelen we lekker weer een paar vastelovensnummers. Ja. Ja. En die mensen die dan die muziek maken, die moeten er ook oefenen. Ja. Dus de vastenavondsvreugde die begint veel vroeger. Dat gaat het hele jaar door. Net als bij de vorst, dat gaat het ook het hele jaar door, hè? Ja. Bij de carnavalsvereniging. Ja. En Noos, die is zich even een hele belangrijke mens. Dat als weet vorst. ik. Jazeker. Ja. We zijn in oers beginjaren, Ja. hè, dat mijn mensen echt muziek maakten, zijn we nog heel dik met geweest Ja. wie Ja. Ton Vorst. Dus je gaat eens Thomas. over vastenavond kallen, Ja. dan begint je bij dich wat. Dat kribbelt. Ja? Dat kribbelt. Dan je vult het in alles, je moogt weer gewoon feest maken, lekker stukje muziek maken voor ons. Ja. Ja, En mensen blij dat ze maken. nou geesteerd zijn dat we over de vastenavond moeten hebben. Heeft zich dat al... Ja, Ja? ja. Vertel eens. Nou, wij afgelopen jaar even natuurlijk geen muziek kunnen Nee. maken, geen vastelavond. Dat is een flinke domper. Ja. Maar wij gaan gewoon door met repeteren, met muziek uitzoeken, dat doet mijn mens veel. Door in het patroon wat de muziek het hele jaar doorbrengt. Ja, maar de Ja. vastenavond is voor dich nou vandaag begonnen. Echt wel. Ja? Ja, zeker. Gelijk goed, Ja. gelijk goed. Omdat je daar weer met bezig zit, je gaat weer vol in die ervaringen, in die herinneringen. Ik vind dat geweldig. De gekste dagen weet je al van geheel het jaar. Die zijn weer aangebroken en weer het is weer klaar. Wij zullen nog gaan veren op een nette schone dier. Een feest van vastenavond, dan kriegen wij